is klaar. Vandaag werd het voorlopig laatste traject geopend en wel tussen het Weesperplein en het Centraal Station. Een feestelijke gebeurtenis, maar ook een aanleiding tot rellen. Daarbij stuitten de demonstranten op een nieuwe politieaanpak. Niet minder dan 154 demonstranten werden aangehouden. De metro dus nu rechtstreeks vanuit de Bijlmer naar het Centraal Station. Tot vandaag kon alleen gereden worden tot het Weesperplein. Dat traject werd 3 jaar geleden geopend. Vandaag werd het traject met de laatste 2 kilometer verlengd. Daarin liggen de haltes Waterlooplein, Nieuwmarkt en het Centraal Station. Waarschijnlijk blijft het daarbij, want voor de toekomst denkt Amsterdam meer aan sneltrams dan aan metrolijnen. Het gemeentebestuur wilde de opening vandaag sober houden en zo gebeurde het ook. Met een rit van begin tot eindpunt, zonder te stoppen, omdat de autoriteiten bang waren dat demonstranten het feest zouden verstoren. Dit is een van de versieringen van het station Nieuwmarkt, ontworpen naar de ideeën van de bewoners van die wijk. En deze foto getuigt nog van de ongeregeldheden toen op de Nieuwmarkt woningen plaats moesten maken voor de aanleg van deze metro. Het eindpunt van de metro ligt dus nu bij het Centraal Station. Maar dat bleek vanmorgen hermetisch afgesloten. De rondleiding was daarom van korte duur en bovendien waren ook binnen het metrostation uitgebreide veiligheidsmaatregelen getroffen. Honderden ME-agenten werden daar achter de hand gehouden op het moment dat burgemeester Polak fel tegen de demonstranten van leer trok. Wij zullen ons, zoals in de afgelopen maanden, opnieuw met de beschikbare en naar wij verwachten geleidelijk doeltreffendere middelen. Die illegale zender in het kraakpand De Grote Keizer trokken zo'n 300 van die demonstranten in optocht door de stad. Ze protesteerden niet alleen tegen de opening van de metrolijn, maar vooral tegen de arrestatie van 4 leden van een advocatencollectief gistermiddag. Die werden weer door de politie opgepakt omdat ze pamfletten hadden opgehangen waarin werd opgeroepen de officiële opening van de metrolijn te verstoren. Bij het politiebureau op de Elandsgracht gooiden de demonstranten een groot aantal ruiten in. Bij het Centraal Station vanmorgen zo'n 150 man met stokken, fietskettingen en veel rookbommen. Het lukte ze niet het metrostation binnen te komen. Een grote macht aan politiemensen verhinderde dat. Maar wel kregen ze voor elkaar dat de autoriteiten hun bijeenkomst verplaatsten van het gerestaureerde Noord-Hollands Kop. Kijkers van het advocatencollectief Amsterdam Noord zijn 24 uur na hun arrestatie op vrije voeten gesteld. 4 advocaten en 2 administratieve krachten van het kantoor waren gisteren opgepakt. Volgens justitie omdat voor het kantoor een opruimende affiche was opgehangen in verband met de opening van de metro. Zelf zegt het collectief nu dat ze zijn opgepakt wegens hun kritische houding in rechtszaken tegen krakers. Peter Meijers vroeg aan de advocaat Kees Corvines hoe de behandeling na hun arrestatie was. Ze zijn behandeld en verhoord zo even slecht als elke gewone verdachte. Dat wil zeggen dat we in allerlei cellen zijn opgesloten, dat na een half uur, 3 kwartier reeds de telex kwam bij het politiebureau Waddenweg. Nog voordat wij ons meegedeeld was waarvan we verdacht werden en nog voordat er überhaupt enige verhoor hadden plaatsgevonden, dat wij in verzekering zouden worden gesteld. Dat betekent dat we voor 2,5 dag zouden worden vastgehouden. Waarom bent u dan toch na 24 uur vrijgelaten? Wij zijn na 24 uur vrijgelaten omdat, nou ik aanneem, de druk van de advocatuur en alle andere mensen, de woningzoekenden buiten en de demonstranten, te groot is geworden voor het Openbaar Ministerie. En zij hopelijk hebben ingezien dat hun actie een volstrekt waanzinnige operatie geweest is. En de formele redenering luidt dan dat op het moment dat wij werden voorgeleid er geen grond meer was om ons langer vast te houden. Het advocatencollectief. En dan nog even het laatste nieuws uit Amsterdam. De overgrote meerderheid van de aangehouden demonstranten wordt vastgehouden. Dat zijn er nu nog 145. Op verdenking van openlijke geweldpleging zijn ze overgebracht naar verschillende huizen van bewaring.